Niet ver van de rand van het bos stond het huis van de mier. De deur was open. De kamer was verlaten. Het bed was door elkaar. De deken lag half op de grond. De kast stond open en alle planken waren leeg. Er hing één oud, ongekruld briefje aan de muur, waarop stond: De mier, dat ben ik. Dat briefje had de mier vaak gelezen, soms wel 10 keer op een dag. En telkens weer had hij er zijn hoofd over geschud van verbazing. Ook al had hij het zelf geschreven en wist hij heel goed dat hij de mier was. De mier, dat ben ik dus, had hij telkens weer gedacht. Er was geen ander briefje, ook niet op de tafel of aan de deur. Geen briefje waarin stond dat hij wegging en nooit meer terugkwam. En dat ze hem niet moesten zoeken, want hij zou onvindbaar zijn. En als iemand hem per ongeluk toch vond, zou hij meteen daarna weer weggaan. En dan echt voorgoed, zo voorgoed als nog nooit iemand was weggegaan. Er was ook geen ander briefje, onder het eerste briefje, waarin met haastige letters stond dat zelfs 100 potten honing, wat voor soort honing ook, niets uitmaakte. En dat als ze hem niet geloofden, hij daar niets aan kon doen. En ook geen klein briefje daar weer onder, waarin stond dat niemand ergens iets aan kon doen. De deur piepte, telkens als de wind er tegen blies. Het was nog vroeg in de ochtend, in het begin van de zomer. De zon kwam op en de lucht boven de bomen was rood en geel en lichtblauw. Aan de andere kant van het bos werd de lijster wakker en begon te zingen. En tussen het ruisen van de bomen door was soms even het kabbelen van de rivier te horen. De mier was weg. Thank you.
Hij kan niet kwaken, dacht de kikker. Dat is het. Hij schaamt zich daarvoor. Daarom is de mier nu weg. Hij sprong op. Maar dat hoeft toch niet, riep hij. Niet iedereen hoeft toch te kwaken. Hij ging weer zitten. En bovendien, dacht hij, ik had hem kunnen leren kwaken. Niet echt heel mooi kwaken. Ik bedoel, uitzonderlijk kwaken. Maar wel redelijk kwaken. Hij keek om zich heen. Hij zag niemand. Acceptabel kwaken, dacht hij toen. Dat had ik hem kunnen leren. Hij sprong op een lelieblad dat tussen de rietstengels dreef en begon iets eenvoudigs te kwaken. Dit bijvoorbeeld, dacht hij, toen hij was uitgekwaakt. Dit kan iedereen leren. Hij kwaakte iets moeilijkers. Dit had hij ook nog onder de knie kunnen krijgen, dacht hij. Toen kwaakte hij iets luids, langdurigs en ingewikkelds. Dit niet, riep hij opgetogen toen het uit was. Maar dat hoeft ook niet, als ik dit maar kan kwaken. In de verte hoorde hij iemand kuchen en vervolgens met tamelijk luide stem zeggen: Kom, ik stop vandaag mijn vingers maar eens in mijn oren. De kikker kon niet horen wie dat was en vroeg zich dat ook niet af. Hij dacht aan de mier. Ik had moeten aandringen, dacht hij. Meer over kwaken moeten vertellen. Misschien hadden we dan samen iets gekwaakt. Hij iets makkelijks en ik iets moeilijks. Tegelijk. Hij had het gevoel dat hij gloeide. De mier en ik, dacht hij, op feesten en verjaardagen. Dit is het mooiste wat wij ooit hebben gehoord, zou iedereen zeggen. Komt u ook op mijn verjaardag, alstublieft. En op de mijne, eerst op de mijne. Ja, dat is goed. Wij komen bij u allemaal. Hij sprong in het water en het water leek wel te sissen. Hij kwam weer boven. Maar hij heeft mij ook nooit gevraagd om te leren kwaken, dacht hij. Hij dacht zeker dat het veel te moeilijk is. Het is ook moeilijk, maar het is niet onmogelijk. Hij had maar één woord hoeven te zeggen en ik had hem onder mijn hoede genomen. Samen kwaken. Hij slikte even. Ik heb nog nooit met iemand samen gekwaakt, dacht hij. In gedachten verzonken, zwom hij langs de oever en zocht een plek om te gaan zitten en iets ernstigs te kwaken. Zonde, dacht hij. We hadden zo mooi kunnen kwaken. Hij klom op de oever. Fabelachtig kwaken, dacht hij. Zo had ons kwaken geheten. Weergaloos kwaken. Toen kwaakte hij iets heel ernstigs. Vanuit het diepst van zijn keel. Het was iets wat hij nog nooit had gekwaakt. Een traan rolde langzaam over zijn wang en viel in het water. De maan kwam van achter een wolk tevoorschijn en de wind ging liggen. Het was alsof de hele wereld naar de kikker luisterde. Voor de mier, dacht hij. Dit is voor de mier, want de mier was weg. Als de mier weg is, blijft er van elke taart op elke verjaardag één stuk over, dacht de beer. Hij krabde aan zijn achterhoofd. De vraag is, dacht hij, voor wie dat stuk is. Hij zag een verjaardag voor zich. Er was een enorme taart. Iedereen kreeg een stuk. En er bleef één stuk over. Dat bewaren we voor de mier, zei iemand. Nee, zei de beer, dat mag niet. In gedachten legde hij uit waarom dat niet mocht. Hoe ik dat uitleg, dacht hij, bedenk ik nog wel.
We verloten het, zei iemand. Nee, zei de beer, dat mag ook niet. Want straks wint iemand het die al naar huis is. En dan staat dat stuk taart hier en begint het te regenen en spoelt het weg en heeft niemand iets. En bovendien, voegde hij er voor alle zekerheid aan toe, dat zou de mier ook niet gewild hebben. Het was even stil. Toen hield de beer in gedachten een korte, maar gloedvolle toespraak over eerlijkheid en gerechtigheid, die hij besloot met de woorden: dat stuk taart is derhalve voor diegene die meer van taart houdt dan wie dan ook. Dat is wat ik bedoel met gerechtigheid. En diegene ben ik, dat staat vast. In gedachten keek hij om zich heen, kuchte even en at toen het overgebleven stuk taart in één hap op. Namens de mier, wilde hij nog zeggen, of in zijn geest. In zijn geest vond hij mooier, maar zijn mond was te vol om iets te kunnen zeggen. De dieren waren verbluft, maar dat gaf niet, dacht de beer. Verbluft zijn is niet erg, ik ben ook wel eens verbluft. Even later likte hij zijn lippen af en sprak in gedachten af dat voortaan op elke verjaardag het stuk taart van de mier voor hem was. Ook als de mier weer terugkwam, want dan had hij maar niet weg moeten gaan. En als er nog iemand weg wilde gaan, dan vernam hij de beer dat graag en verzocht hem een afscheidsfeest te geven en daarvoor één grote massieve honingtaart te bakken die hij de beer uit oogpunt van rechtvaardigheid alleen zou opeten. Daarna zou hij hem een goede reis wensen. Alle dieren zouden al vertrokken zijn met hun gedachten bij de mier, als hij nog uitlegde dat uiteindelijk alle taarten van de wereld voor hem waren. Weg of niet weg. Altijd. Allemaal. Die dag kwam. Waarom moet ik dat eigenlijk allemaal uitleggen, dacht hij. Dat spreekt toch voor zichzelf? Hij keek om zich heen. Hij was alleen. Taart, dacht hij. Taart.